er geen dus. Oh ja. Goedemorgen. Hallo. Mogen we even een broodje komen maken? Kom maar. Ja, volgens mij is de boel op slot, of niet? Ja, wacht maar. Kijk wie fijn die bloemen nog staan. Goed volk. Even kijken naar de bloemetjes. Nou ja, wij zagen u aan het werk. Ja, kan nog net hè, regen nog niet. Kijk. Kunnen we ook Limburgs praten meteen? Nou eigenlijk niet. Eigenlijk niet. Kan wel, maar ik kan het zelf niet. Ik versta het wel hoor. Waar komt u oorspronkelijk vandaan dan? Ik kom uit België. Ah, Maar dat is inmiddels lang geleden, want ik heb hier 42 jaar bij de gemeente gewerkt. Dus moet je toch een beetje Maastrichts kunnen begrijpen in ieder geval. wat deed u bij de gemeente? Ik ben een groenontwerper geweest. Ah, Dus, goeiedag. oké. Nog een landbewoner hier. Een landbewoner, ja. Maar die bloemen staan er nog fantastisch bij. Ja, gelukkig nog even, want als de vorst komt, dan is het afgelopen. Ja. Ja. Dus Zonde 1 november, eigenlijk. 2 november zeggen ze altijd, hè. Allerheilig, alle zielen. Dan is de kans dat het afgelopen is. Maar gezien de veranderde klimaat, misschien dat het nog wat langer duurt. Wat was u nu aan het doen? Ik was er onkruid aan het doen. Oké. Helemaal erachterin. En wat heeft u allemaal in Den Hof? Nou, ik heb vooral klein fruit. Kijk, er zijn mensen die hier met bloemkool en knolselder en prei, dat is prachtig. Maar ik vind het leuk om klein fruit een beetje te telen. En waarom? Kijk, bramen, frambozen, kersen, rode bes, zwarte bes, kruisbes, wiemelen. Wiemelen. Wiemelen, er staan niet voldoende. En dan heb je al verschillende soorten. Ja. Je hebt zelfs witte. Die zijn lekkerder dan die rode eigenlijk. Ik heb ook wel eens witte frambozen gezien. Die bestaan. Ik ken wel gele. Ah. Witte ken ik niet. En dat was toevallig in België. Ja, maar het zou het aan de kleur liggen dan van België. Nee, dat was in, nee. Ja, u maakt een grap. Niet ik, hè. Nee, dat was bij een kasteel in Belgisch Limburg. En daar groeien vrij veel ook zeldzame dingen. Dat is ook elk jaar een tuinbeurs. Ja. En die had ze staan, heel Ja, apart. dat is die Vrijns ook, hè. In Margraten, die hebben ook van alles, hè. Wat die telen. Die ook veel kruiden doen en zo, denk ik, hè? In Margraten. Vooral Of fruit. fruit. Oké. Fruit. Doet u nog iets met het? Maakt u jam of zo? Of kompot? Nou, eigenlijk gaat alles op. En wat je zelf niet op hebt, geef je aan de kinderen of aan mensen die langskomen even. Dus er wordt toch wel regelmatig nog een praatje gemaakt hier? Ja, maar ja, op een gegeven moment is er ook veel werk en als je te veel praat, dan krijg je je werk niet gedaan. Volgens mij weet je er alles van. Ja. Ik word betaald om veel te praten. Ja. Maar hoe bent u ooit, was dat voor uw werk dat u van België naar hier kwam? Stage. Stage? Ja, dus ik heb een opleiding gevolgd in België. Ja, ik was ook Belg natuurlijk. En dan werd je verzonden naar Denemarken, Duitsland, Nederland. En ik kwam in Nederland terecht. Want waar komt u Ik kom oorspronkelijk in uit België? Oost-Vlaanderen, bij Oost-Vlaanderen. de buurt van Gent. Oké. Ja. Mooie stad, hè? Ja. Gent. Ja, Maastricht is ook mooi hoor. Klopt. En ik vind het landschap hier zo mooi. Ja. Zo'n grote variatie. Ja. Het heuvelland hier met kalk. En dan de Kempen en de Ardennen is ook vlakbij. Dat is allemaal toch wel de moeite waard. Hoe oud was u toen u deze kant op kwam? 20. 20. Ja. Had u toen al een vriendin? Nee. Die heeft u hier leren kennen? Ja. Ja. Een Maastrichts meisje? Ja. Maar inmiddels is dat een Italiaans. Is ze van nationaliteit veranderd of heeft u een Nee, andere ik heb vrouw een leren andere. kennen? Ja. Oké. Ja. En waar bent u die tegengekomen? In Italië?
In Maastricht. In Maastricht? Ja, want... Een Italiaanse in Maastricht? Ja, maar die heeft ook een Nederlandse... Nee, dat is niet waar wat ik zeg. Want de kinderen hebben verschillende nationaliteiten, maar zij is gewoon nog Italiaans. Oké. Maar haar vader is vanuit Sardinië naar hier gekomen. Sardinia, van het eiland. Ja, dat is mooi daar. En hoe heet ze? Carina Socciu. Dus Socciu is echt Italiaans. Is het Sardijns. Italiaans temperament? Soms wel, ja, maar dat is goed. Ja? Ja, dat is prima. Oké. En als het te veel wordt, dan doe je wat anders, hè? Nee, maar heb ik niet te klagen, echt niet. Mogen we nog even, even kijken. Achter u aanlopen? Kijk, dat gaat over die pielen van boven, kijk. Zie je? Oh ja. Kijk. Kijk, hier zit er nog eentje op, kijk. Kijk, misschien bedoel je dit. Kijk, het is een beetje wittig, hè. Maar dat wordt geler als dat wat rijper wordt. Maar daar gaat u niet meer van plukken, denk ik, of wel? Jawel, die zijn nog goed. Zeker. Maar ja, dat is bijna afgelopen. Hè. Kijk, toevallig hier twee besjes. Overigens zijn dit ook nieuwe planten. Hè. Die heb ik pas geplant. En daar zijn verschillende soorten bramen. Doornloze bramen. En dit zijn andere frambozen. Je hebt frambozen die in de zomer rijp worden en die in de herfst rijp worden. Ah. Dus als je dat een beetje varieert, dan heb je maandenlang frambozen. En u bent echt een fruitliefhebber? Ik vind dat leuk, ja. Ja. Maar bloemetjes vind ik ook leuk. Een stukje natuur, hè. En wat staat er zo nog verder naar achteren? Nou, kom maar mee. Want u heeft... even kijken. Wat is dit, een soort lelie of zo hier, wat hier staat met die... Dat is teunisbloem. Nee, ik bedoel deze. Dit zijn, het zijn bolgewassen. Daar heeft hij van alles gestaan, maar die zijn ook allemaal uitgebloeid, zie je? Witte bloemen. Ik weet even de naam niet meer uit mijn hoofd. Maar dat zijn prachtige witte bloemen. En dahlia's. Die daar staat, die grote oranje, wauw. Ja. Hey. Ja, dat is... En er komen nog altijd... Dahlia's, ja. Ja, bijtjes om de laatste... Ja, zeker. En vlinders. Zelfs nachtvlinders komen hier. En hier kersen. Maar dat zijn allemaal verschillende soorten. Aardbeien. Hier. U bent niet van het hele strakke, hè? Een beetje natuurlijk, natuurlijk. En zorg dat die bodem bedekt is. Als het kurken droog is, dan is dat prima... Dat het vocht vastgehouden wordt. Vastgehouden wordt, ja. Heeft u ook nog een soort van huisje daarachter? Of een, Ja, maar dat is niet veel soeps. Dat staat een beetje op instorten. Zie je, kijk maar. Dat is eigenlijk een oud schuurtje, moet dat een keer opnieuw opknappen. Dat is ideaal voor tomaten. Tomaten doe ik ook nog wel eens. En hoe lang heeft u deze tuin al? Een jaar of 5. Oh. Het is van de gemeente, hè? Het is gehuurd van de gemeente. Ja. Dus de mensen kunnen hier van de gemeente een stukje grond huren en die kunnen daar tuinieren. Dat is leuk. Ja. Wat deed u nou precies in uw werkende leven? Nou, groenontwerper. Ben je al eens bij Fort Sint-Pieter geweest? Ja. Door die omgeving heb ik een ontwerp van gemaakt. En Jekerpark heb ik ook ontworpen. Het park zelf heb ik heel veel, de wat oudere bomen. Ja, ik heb 42 jaar bij de gemeente gewerkt. Als groenontwerper. Lijkt me heel leuk werk. Jazeker. En overal waar je nu komt, dan zie je dat na 40 jaar dat die bomen en het groen dat zich heeft ontwikkeld. Ja, gaat u nog wel eens bewust naar de plekken die u... Ja? Ja. Maar hoe mooi is dat? Dat u uw vingerafdruk op de openbare ruimte heeft achtergelaten. En dat u nog na al die jaren kunt zien van hoe zich dat ontwikkelt. Ja, leuk. En dat zie je eigenlijk pas na zoveel jaar als die bomen zich ontwikkelen. Dan, ja, dat is wel leuk. Ja. En dat is bij iedere wijk heb ik wel ergens gewerkt. Ja, Etter, Borgaar, Heugem, overal. Ik heb niet alleen gedaan, dat is een hele afdeling. Dat snap ik. Maar u heeft eraan meegewerkt. Ja. En ik was toch vooral ook over de bomen nog wel. Dat
dat ik me meeste bemoeide. Dat is een mooi stukje nalatenschap wat u... Ja. En daar bent u denk ik ook, zoals we in België zeggen, fier op. Trots. Ja, trots. Fier. Ja, zeker. Ja. Nee, maar de gemeente doet zijn best om het ook het groen... want groen is waardevol en belangrijk voor de mensen. Ja. En de biodiversiteit ook. Hè? Ja, dat gaat behoorlijk achteruit. Moet u toch wel aan het hart gaan, of niet? Ja, je ziet overal dat de natuur, ook bij Fort Sint-Pieter en overal omgeving, zie je toch dat die soorten die ik van 40 jaar geleden kende, die groeien niet meer. Dat komt ook door stikstof. Veel mensen die staan er niet bij stil, die denken van, jongens, zeur toch niet over die stikstof. Kijk maar naar de politiek, maar het is wel nodig dat daar iets aan gebeurt. Ja.